Dan de bouw van de auto. De bouw van de auto duurt ongeveer een jaar. Dit proces bestaat uit 6 fases. De eerste fase is de conceptfase. Hierin worden de ideeën van vorig jaar nog een keer nader bekeken. Samen met de nieuwste bevindingen in de automotive-industrie en onze eigen inzichten ontstaan er een aantal concepten. Vanuit daar wordt er uiteindelijk 1 concept gekozen. Dan begint de ontwerpfase, waarin de auto compleet wordt uitgewerkt tot in elk detail. Wanneer alle detailtekeningen klaar zijn, kan begonnen worden met de mock-up fase. De mock-up is een soort skelter waar een gedeelte van de elektronische componenten en mechanische onderdelen mee getest wordt. De essentiële onderdelen van de auto worden in een testauto uitvoerig getest, zodat wat op de tekentafel bedacht is getoetst kan worden. Vervolgens worden de laatste aanpassingen gedaan en worden de tekeningen van de onderdelen de deur uitgedaan voor de productiefase. Wanneer in de productiefase alle onderdelen zijn geproduceerd en verwerkt in de auto, begint de testfase. Hierin wordt de auto wederom uitvoerig getest en tot in de puntjes bijgewerkt en afgesteld. Wanneer we al deze fases hebben doorlopen, hebben wij een auto die klaar is voor de ultieme test. 3000 kilometer racen in Australië tijdens de Bridgestone World Solar Challenge. En als we de race hebben gereden, gaan we evalueren, zodat een nieuw Solar Team goed aan een volgend project kan beginnen.